Het vrachtvervoer op de Lek gaat gewoon terug als de leppers klaarstenen voor het NK 2009. De accommodatie van Jaarsveld is helemaal renoveren. Voldocht aan alle nieuwe eesken en lijkt het een toplocatie te worden. En levert dat ik goud op voor de Hollandse ploeg. Ze hebben alle nationale records in handen, maar dat is wat oors als nationale titels vanzelfs. En dus wie het spanningsveld op dat moment aardig grut. Dit is zijn nationaal recordhouder bij de jongens, Wilco van Amerongen. Hij leepte alles 1889 en hier plaatst hij hem in alle gevallen voor de finale met een sprong van 16 meter 60. Maar in het Frieske kamp hebben we ook een paar kanjers. Albert-Jan Venema leepte dit hier al 18 meter 80 en liet je zien dat hij de vorm toch weer te pakken had. 18 meter en 32 centimeter budget dat hij onder leiding gaat in de jongensgroep. Hans-Ulko de Boer is zijn voornaamste concurrent op 16,87 en Wilco van Amerongen dus de derde finalist. En het is Hans-Ulko de Boer die de laatste weken 4 van de 5 wedstrijden won. En hier heel dicht in de buurt komt bij het eerste baltje, maar krijgt hem in. Santje 99 budget voor hem zilver en voor de eerste keer dus goud voor Albert-Jan Venema. Van morgen word ik wekker en ik denk ik ben Nederlands kampioen joh, en we gaan er volledig voor. En dan staan afstand hier, dikke 18 meter. Ja, een mooie afsluiter. Het is mijn laatste seizoen bij de jongens. En dan pak je het FK al en het NK al, het NFM pak je al. Nou, dat is gewoon geweldig. En dit is de vrouw van Holland die het op dit stuit dwaamaat, Dimfie van Rooyen. Kersvers nationaal recordhoudster. Als enige vrouw ooit over die 16 meter kwam. En zij iepent hier met 15 meter tredje. En dat is genoeg om op dat stuit de leiding te nemen bij de vrouwen. Haar evenknie uit Friesland, dat is Anniet Leijenaar. Die krijgt een nieuw Fries record van 1581, maar liet hier zien dat het nog verder kan. Een hele knappe sprong voor het eerst oer de 16 meter budget dat Anniet Leijenaar de leiding neemt. 16 meter en 5 centimeter. En zij gaat dan ook als beste de finale in voor Dimfie van Rooyen en voor Anouk Greveling. Maar in die finale is net één die aan dat prachtige nieuwe Frieske record komen kan. 16 meter 6 budget de Nederlandse titel. Ik ben gewoon zo blij dat het 16 is en ja, dat dan die titel erbij komt. Oh, echt mooi, want ik zei aan het begin nog van het seizoen van nou, als ik dit hier net 16 spring, dan is mijn seizoen net slagen. Nou, het liep even net een slagje dan, maar ja, nou toch nog 16 en dan spring je gewoon maar je leeftijd mooi, dat is leuk. En wil ze de festiviteiten op de Lek gewoon teruggaan, zorgen wij bij de junioren in actie de regerend Fries kampioen Alwin Vonk. Die moet hem plaatsen voor de finale. En met deze sprong slag het tot Santje 59, al weet hij zelf dat dat waarschijnlijk net genoeg wezen zal. Het vuurwerk moet komen van Jan-Willem de Groot, de broer van Jacco de Groot, die dit seizoen al oer de 90 meter kwam. Die komt hier naar Santje 90 en verzekert hem daarmee van een finale plak. En dit is Nart Brandsma van het Heidenskip, de man in vorm die vaak in de top 3 zit. Maar nou 4 oer die bal heen springt en 18 meter 22 is een heel sterk begin om die finale in te doeken. Nart Brandsma dus voor de Hollander Jan-Willem de Groot en de rest ben allegear Friezen. En wat kent er dan nog in die finale? Er is nog één man die Nart Brandsma van zijn titel aanhouden kan. Maar dat slag het net, hij gaat uit koers. Jan-Willem de Groot maakt genoegen nemen met zilver. En het goud gaat dus ook in deze categorie naar Friesland, naar Nart Brandsma van het Heidenskip. Ik wil eigenlijk nog vierde, dus ja, ik zie er net echt doorheen. Maar en helemaal toen de tweede ronde begon, die hoorden die gong scheef of wie, toen dacht ik van nou, misschien heb ik hem nou ook al binnen. En ja, dat blijkt ik zo te wezen, dus best genoeg. Dan de senioren. Alle leppers hier een redelijk stevige Siedwien. Maar dat deerde Rijn van der Wal net, want hij iebent hier gewoon met 90 meter zien. Een hele vierde sprong van de man uit Paraguay. En daarmee is hij finalist. Dat geldt net voor Theus Hopma.
De man die toch het hele seizoen domineerde bij de senioren, die helpt de finale net. En dat geldt ook voor Hannes Carrion, de nummer 12 van het klassement notabene in Friesland. Ook Hannes mist de finale. En waar komen daar dan wel in? Dit is de man met het vierste record van heel Nederland, Jacco de Groot. Kwam alles tot 2079. Maar hier had er de nodige moeite om hem te plaatsen voor de finale. 18 meter 18 is maar krek genoeg om bij de beste 5 te komen. En de beste man van Friesland moet dan in actie komen. Dit is zijn tweede sprong. En de insprong is min. Hij rekt het nijste stok, maar die stok blijft stilstaan. Ja, en dan kun je gewoon terugklimmen en dan kun je uitspringen. En dan is dit de 4e sprong eer van Bart Helmholt. Wat een sensatie. Hij piekt op het NK. Meer te even nee, ja, dat is een meter of strijden naar die 18 meter lijnen. Is het correct al of is het correct net? Een Nederlands record is het, hoe dan ook. 2099, jouwt het boer doen. Ik donder eigenlijk heel vreemd in die stok, want ik maak het van mijn insprong aan en dan springt de saai in. Het liep er nergens op, maar toch, ik bleef nog dik aan klimmen, maar de regen in de wind en hij bleef hingen. En op een gegeven moment weet ik hoe derde punt, die Erik Arend draaide van erachter. En pak hem erachter en klem stro en het handje erop en smiet me eruit. Ik denk, nou, dit is wel heel lang, want ik wist dat de stok heel vier stond, dus dan wist ik dat zelf heel veel springen kon. 4 Friezen in de finale. Alleen nog Jacco de Groot op het nipperke er nog in, de nummer 5. De winnende afstand van Bart Helmholt is corrigeerd naar 21 meter en 1 centimeter. En hij zocht zijn broer Thomas in die finale het zilver pakken met 19 meter 20. Succes is compleet. Maar Bart Helmholt, hij verplettert alles en iedereen en wordt Nederlands kampioen. Ja, dit doet zeer als dit op een thuiskomst van de Hollanders zal is. Ja, er wordt praat dat alle Nederlandse records in handen winnen van de Hollanders. Nou ja, ze zijn weer in kwijt en ze zijn 4 titels lichter.